Op de Waadseediek zorgen alve wetterexperts uit Mozambique hoe het drones inzet worden voor het inspecteren van dieken. De delegage is in Friesland om te leren van het Nederlandse wetterbeheer. De beschouwing van het dieken in Mozambique, die is dan net al te best. Soms dan weten ze dat hier is een bepaald diek, hoe dat erbij loopt. Dus daar zijn inspecties voor nodig. En inspecties te voet of met een auto. Dat wordt het heel lang en dat is best kostbaar. Dus de inzet van drones die kan daar echt wel een positieve bijdrage aan leveren. Deze uitwisseling is onderdeel van het Blue Deal-programma dat het Nederlandse wetterskippen vooral wie het kennis indelen voor betere wetterveiligens. It's amazing because we can use this experience in our country in Mozambique to make dike inspections. Mozambique en Friesland liet je misschien heel verschillend, maar kennen beide kwetsbare landbouwgebieden achter dieken. Oerstremingen vorm je daar een serieus risico. I think it is very important for Mozambican technicians to get this knowledge. We have faced the cyclical floods in Mozambique. Our greatest challenge in the dikes is the maintenance and the operation of the dike. So when we gain this knowledge of drones, it will be possible to inspect and to decide and to protect people's and their assets. If you want to have it on this orange. It was a good experience. It was my first time to flew a drone. Yeah, and I see that it's not complicated. It is very easy. Maar wat moeten de experts mij naar huis nemen van deze visite? Ik hoop dat ze vooral de dingen die ze hier zien hebben, die ze leert hebben, dat ze die aan zich om gaan letten. En dat ze zorgen van in de Mozambicaanse situatie, wat zullen ze daarmee doen kennen.